Het weer wordt wel een kreeze winterdag. Begin van de morgen dan hier en daar nog een enkele bui. Maar in de middag toch ik wil dat skieren waar, maar eens even de zinnen erbij. Wel, joen en vannacht opklarings en de temperaturen zijn -1 tot -3 graden. En dat is lichte frost. Op plakken kan het wat glad worden, maar dan komt ik wel eens even wat bewolking voor. De wind zwak of matig en die komt uit het eerste. Dan morgen dag. Ja, dat wordt toch een dag met bewolking, maar wat zinnen. Uit de bewolking kan wel eens. Ja, je kunt wel eens wat kraakje, een beetje sneeuw stelt net volle var. En de zinnen komt er ook nog bij. Temperatuur nu daar zit tussen de +1 en de -1 graad. En dat is wel sissen om het vriespunt heen. De wind komt morgen uit de oostelijke richting waai en die is matig of vrij krachtig. Dan zetten we terug naar de orendagen. Dan komen we maandag, dinsdag, maandag in daar onder 0, -1, -2 graden. Op maandag misschien hier en daar nog een beetje sneeuw. En in de nacht een matige frost, -8. En mooi de matige frost komt er ijs te lezen. En dat is ook nog een goede kwaliteit ijs. Ja, en dan kunnen we eindelijk een beetje oprijden. We maken manje, maar weer even in het winterwaarsje.